De Miranda. Miranda, wie is Miranda? Dat is Miranda. En de bedoeling hier is dat het voorgesorteerd wordt. En als het dan heel mooi is en het ziet er echt als winkelkwaliteit uit, dan gaat het naar de winkelbak. Ja. En als het dus niet mooi is en het is nou ja, omdat hij gewoon wat verwassen is en gewoon echt niet mooi, dan gaat hij naar tweede keus. Nou, dan moeten we hier maar aan de gang, of dit? Het ziet er wel mooi uit, niet? Nou, creëers. Waar stel je even van? Nou, wat zei je hiervan? Dit is niks, hè? Is dit nou een viezigheid of hoe moet ik dit zien? Textielscheiden is goed voor het milieu En voor de Special Olympics. Zo is dat. Je zit al in je gat in. Ja, mooi toch? We moeten de sport natuurlijk wel stimuleren, dus er moet wel wat binnengebracht gaan worden. Heb je het nog gedaan? De eerste keer, hè? Ja. Ja, leuk. Ja. Hartstikke leuk. Maar een paar drupjes erin, dan zie je het. Ja. Waar is mijn naam? Jan Obe, ja, maat en een collega. Maat en een collega. Ja. Oh, hartstikke mooi. Ja, we gaan te ziel nog, dus het is uiteindelijk. Dat is lekker zielig, hè? Ja, wij doen dan mooi aan de Special Olympics. Ja, je moet maar zien 12 en dan. En Henk. meneer. Meneer Ja, Henk. meneer. Meneer Henk. Die zielt dan ik. Ja, gezellig. Want wij zijn een team weer, de bedoeling, zoiets. Ja. Nou, tje, de zin in er. Zullen we voort? Ja. Nou, kom op. En nooit een wedstrijd zielt in de volk. Nee, hè? Dit is de eerste keer, Henk. Ja. Ja, leuk man. Sowieso in het volk. Nou, je het best, Jacob. Ja, dit nee. En waar zie je hem? Je hebt zie lekker op een snitsen maar, hè? Maar die Special Olympics of net? Maar de wien valt ook net mooi. Nee. Ja. Dat is goed zielen, Jacob. Hak wel zo. Hak wel zo. Nou, dit is echt een supergoed team. En ik zie ze nou voor het eerst samen zeilen. En het is nu al bijna één beweging. En dat moet je hebben in de boot. Hè? Dat het gewoon echt, eigenlijk gedachteloos, dat het gewoon de boot één wordt met de zeilers. En ik heb wel hoge verwachtingen van dit team. Goud! Goud, daar gaan we zeker voor. Ja, zeker. Jan, hoe wiet? Ja, wie het? Ja, nee, hartstikke mooi. De eerste keer, hè, dit hier. Maar fantastisch, echt avondrots, hartstikke beest. Maar hier een volle bak. Ja, volle bak. Mooie nieuwe maat. Ja, mooi maat, ja. En in ieder geval goed. Ja, dat doen best. Maar ja, we hebben getraind, maar we moeten weer verder in de textiel, hè man. Ja, Ja. Met, inderdaad. we gaan even naar de Squalita. Ja. En dan zien we daar eens even een startje aan. Nou, kijk maar hier een handel, toch? Jawel. Dat is even aan. Nou, komt ie. Oh! Textiel zamelen we in. En dat doen we in deze plastic zakken. En textiel inzamelen is dus belangrijk voor een goed milieu en belangrijk voor de Special Olympics. Jij. Nou, en jij. Goedemiddag. En daar kunnen jullie textiel in verzamelen. En weten jullie wat textiel is? De kast erin zetten. Ja, zo is dat. Hier. Jij. Willen jullie er ook bij? Nee? Liever niet? Dat mag ook hoor.